Gevulde tomaten. Het klinkt een beetje ouderwets, maar ze worden hartstikke hip als je ze gaat vullen met quinoa. Quinoa is super gezond, erg populair tegenwoordig en hartstikke lekker. Quinoa zijn afgeplatte zaadjes die een beetje lijken op speldenknopjes. De smaak is een beetje als die van de couscous, alleen dan iets notenachtiger. Kook de quinoa volgens de aanwijzingen op de verpakking. Quinoa is niet alleen heel erg gezond, maar ook nog eens een keer glutenvrij, waardoor het een ontzettend goed alternatief is voor bijvoorbeeld bulgur of couscous. En je vindt het gewoon in het rijschap. Snijd de kapjes van de tomaten en hol ze dan voorzichtig uit. En dat gaat het makkelijkst met een lepel. Verhit de olijfolie in de koekenpan en voeg daar de ui aan toe, de knoflook en de komijn. En juist door het meebakken van de komijn geeft hij extra veel smaak. Zet het vuur uit en meng er de mais en de peterselie doorheen. De peterselie kan je ook vervangen door bijvoorbeeld bieslook. Giet de quinoa af. En voer hem samen met de salsa aan de mais toe. Voeg naar smaak nog een klein beetje peper en zout toe. Deze vulling kan je ook met rijst of couscous maken. Zet de tomaat op een bord en schep er de quinoa-vulling in. Je kunt de tomaat zo serveren. Maar het is ook erg lekker om een handjevol geraspte kaas door de vulling te doen en hem dan eventjes 10 minuten in de oven te zetten op 180 graden tot de kaas gesmolten is. En eet smakelijk!